around here if you're not careful. Dan word je weer herinnerd aan dit perfect stukje vakmanschap. Het lijpste geluid dat ik ooit uit een auto heb gehad. We are back working on the F8. The calipers are back from the workshop and it's time to put them back on the car. These have been painted in the same custom color that the exterior is being painted in, and we've also added some Novitec logos instead of the original Ferrari to make it a little bit more custom. The next stage of the process will be to bleed the brakes. Then I will be placing the intercoolers back, the electronics back in the dash, and then the wheels on. This means we're then able to move it to the paint shop so that the rest of the car can be sprayed in this special color and it will look completely different. Of course, right now the car looks a bit stupid on its original wheels. It's not going to stay on these. This is literally just so we can transport it to the shop and it avoids any damages occurring to the new wheels. So it's a safer way to transport the car to make sure the finished product is as pristine as possible. Today I'm going to make a start on the Porsche GT3 RS and it's going to be wrapped in Inozetek Vintage Racing Green. Timo, can I borrow you for 2 seconds, please? We decided to take the wheel off because the car's been driven quite a lot. I wanted to make sure it was properly clean inside and then where the rear bumper was. And then you get no dust. I think the material is a lot easier to use when you understand the preparation that you need to do, which is the only thing with Inozetek, the smallest, tiniest imperfection you'll see and it will really stand out. As soon as you apply heat to it, it becomes really, really sticky, so you have to be careful not to get your glue lines, and that would usually happen sort of around here if you're not careful. But when you pop it back, for example, if you pop it up in one solid movement from behind rather than yanking it upwards, it stops you from getting that weird, like, adhesive mark in the vinyl. On today's episode of Becky's Top Tips, if you're looking for a gloss vinyl to wrap your car in, then Inozetek is definitely the best. It's got the glossiest finish. We tend to sell most of our Inozetek wraps with a ceramic coating on to make it super, super shiny, and then it quite literally looks like paint. Oh, that went swimmingly. Beetje tam. Ja. Nee. Ja, dit is... Ik moet zeggen, hij is best wel luid al. Jawel? Ja. Als je er zo bij staat, denk ik, ja. Ja, zo hier binnen. Ik hoor het wel, maar ik heb
Toch mis je dat, hoe heet het? Ja, de Formule 1 geluid eigenlijk. Echt dat janken, weet je wel. Dat, als hij wat laag in zijn toeren zit. Want dit, als hij hoog in zijn toeren zit, dan is hij goed. Ja? Dus daar moet even wat aan gebeuren. Ja. Oké, heb ik alleen nog even je sleutel nodig en dan gaan wij ja, laten afkoelen en beginnen. Ja, top. We have had a lot of customers come here in the recent months for this specific upgrade on their A12s. And to be honest, this is exactly what every V12 naturally aspirated engine needs. You may have previously seen this M3 in for the Akrapovic upgrade. Now it is in for the next stage. Een van de nieuwe projecten waar ik enthousiast over ben is de samenwerking met BMW Dubbelstein. We hebben een M4 gekregen, die gaan we volledig ombouwen naar AC Schnitzer. Met 610 pk. Ja, dat wordt een beest. De auto is nu nog standaard, maar we hebben alle spullen besteld. Dus zowel motorisch als uiterlijk, velgen, alles wordt eigenlijk aangepakt. This M3 will also receive AC Schnitzer tuning, but besides that, we have installed the full Eventuri carbon air intake. Wij monteren natuurlijk wekelijks uitlaatsystemen, maar zodra er een Ryft uitlaatsysteem binnenkomt, ja, dan zijn we toch wel als autoliefhebbers net als kinderen in de snoepwinkel eigenlijk. De auto is hier vaker geweest. We hebben de auto volledig voorzien van X-Pel stelt. En we hebben wat onderdelen gespoten en nog wat kleine details. There are multiple options available with these Novitec exhausts. You can go for either the full straight pipe system, which is outrageously loud, or you can choose to keep your neighbours a little bit happier and go for sport cats. The sound of this system definitely changes the driving experience of this car, and it gives it a high-pitched F1 sound. Absolute Motors isn't just for cars. We are for all kinds of motor tuning and upgrades.
Now, it's usually cars that we're protecting with PPF against stone chips and the elements, but in this case, it's protecting the bike from everyday wear and use, for example, on the tank. As an official Akrapovic dealer, it was only natural that we had to install the full Akrapovic exhaust system, and it does this bike justice as it is spitting foot-long flames. In eerste instantie zouden we een auto gaan doen. Die auto werd toen, voor mij helaas, voor Absolute Motors natuurlijk goed, werd die verkocht. Ja, van daaruit zijn we gaan kijken van joh, wat kunnen we dan in ieder geval nu alvast gaan doen. Toen dachten we van joh, we kunnen een muur doen. Die muur, dat werd weer een lastig verhaal, omdat Patrick zei van ja, wat nou als het heel veel waard wordt? Wat als we gaan verhuizen, kunnen we moeilijk een muur meenemen? En toen hebben we bedacht om 6 losse doeken te doen, zodat ieder kunstwerk voor zich een kunstwerk is. Je het makkelijk kan verhuizen, maar als één geheel naast elkaar is het een heel groot kunstwerk. Wat ja, heel indrukwekkend is en ik vind het zelf heel tof eruit zien. Voor de toekomst zijn we sowieso nog aan het kijken om alsnog een auto te wrappen. Ook willen we iets doen voor zeg maar, degenen die tot de businessclub van Absolute Motors behoren. En het toffe aan dit kunstwerk is zeg maar, dat alles wat we in het vervolg samen gaan doen, is dat we het kunnen laten aansluiten op dit kunstwerk. Waardoor bijvoorbeeld stel dat we dadelijk een auto gaan wrappen in deze stijl, kan je eigenlijk het deel wat we gaan wrappen van die auto, kan je zo naast het kunstwerk leggen, waardoor het weer verder doorgaat. En ja, ik denk dat dat heel tof is ook. Ja, als je een eigen piece hebt dadelijk thuis of iemand die een piece koopt, dat het gewoon aansluit op het piece wat hier hangt. You would have seen this car in a previous video at Zandvoort, where we joined the owner for a few laps. The car is finally here for a complete custom livery, and it is designed entirely out of Inozetek Wrappen. De riftuitlaat is volledig van titanium gemaakt, met de hand. Dat zie je ook aan het product. Voor ieder model is het gelimiteerd tot 18 stuks. Ook bij deze zit dat mooi op het type plaatje aangeduid, 1 van 18. En naast dat het enorm veel gewicht scheelt, klinkt dit ook echt waanzinnig.
Gelukkig zie je het uitlaatsysteem nog steeds door de achterbump heen. En uiteraard als je hem start, dan word je weer herinnerd aan dit perfect stukje vakmanschap. Although I love the contrast from black to satin gold, now that it's wrapped in green, it's taken it to a whole new level and it looks really, really, really good. You may have seen the previous custom photography project for one of our customers. Now it's really exciting and his garage is actually complete. Wat een rit zeg, vanuit Groningen. All the way van Groningen. Files. Hé Lord. Hele pakket. Nieuwe supercar. Oeh. Lekker bezig. Nou, ik ben wel benieuwd. Hij Ja? ziet er niet anders uit hè. Kijk. Nee, ja, daarom hebben we er ook geen doek over gedaan. Want ja, Hij is gewoon helemaal... hij is nog steeds hetzelfde qua uiterlijk. Ik ga maar gelijk starten. Ja, ik ben wel want, benieuwd. Daar gaat het om. Zo. Zo. Oh, nu staat hij open. Dat gaat zeer doen hoor. Zo. Zo, jezus man! Dat is echt extreem hoor. Heel veel warm draaien en dan toeren maken. Ja, dan mag jij toeren maken. Zo hé! Jezus! Dit is wel lijp hoor Sam. Zo, wat een verschil hè. Doe jij eens 1 keer, dan ga ik er even achter. Pas op voor je oren hè jongens. Dat is echt... Zo. Wat? Het is echt veel te ziek eigenlijk. Ja, ik denk, dit is al het lijpste geluid dat ik ooit uit een auto heb gehad.